En dan heeft nu Remco Kampert plaatsgenomen achter het spreekgestoelte. Het gedicht dat ik voorlees is geschreven naar aanleiding van een krantenbericht over de vervolging van indianen in Zuid-Amerika. En ik weet, heb gehoord, dat het een gedicht was dat Joop ten Uyl aansprak. Vooral het tweede gedeelte van het gedicht. Maar ik lees het hele gedicht voor. En het heet Iemand stelt de vraag. Het was een geweldig feest. Er stierven 3 mensen. 1 van ouderdom. 1 door alcohol. 1 omdat hij vocht met de slang. Oh, maar er werd gezongen, gedanst en gedronken. De pijp ging rond en de pruim. Oude verhalen werden nieuw. Opa's stonden in hoog aanzien. Die zeiden dat het zo altijd was geweest en altijd zo zou blijven. En de kinderen bleven erbij tot ze niet meer konden. Oh, maar er werd gedanst en gevrijd bij het leven. Een dag, een nacht en een dag. Tot het zout op was, de kruiken leeg en de schelpen door de kroegbaas weer afgepakt. Toen wankelden ze lachend de berghelling op. Ze liepen hun roes uit in het lange gras. Een nacht en een lange dag. Terwijl ze sliepen, reden, beladen met het werk van hun handen, in kratten en balen verpakt, in bewaakte kolonnes de vrachtwagens naar de stad. De stad van de banken en congressen. De stad van de krotten en open riolen. De stad van de mooie dames met chauffeur. De stad van de hoeren voor een knaak. De stad waar iedereen het zout in de pap verdient. Iedereen die een vinger in de pap heeft. De stad waar ze altijd van droomden. De stad die ze nooit zouden zien. Verzet begint niet met grote woorden, maar met kleine daden. Zoals storm met zacht geritsel in de tuin. Of de kat die de kolder in zijn kop krijgt. Zoals brede rivieren met een kleine bron verscholen in het woud. Zoals een vuurzee met dezelfde lucifer die de sigaret aansteekt. Zoals liefde met een blik, een aanraking. Iets dat je opvalt in een stem. Jezelf een vraag stellen, daarmee begint verzet. En dan die vraag aan een ander stellen. Iemand weigert de schelp. Iemand houdt op met dansen. Iemand smijt de kroegbaas de kruik in het gezicht. Iemand zegt opa de pest met jouw verhalen. Iemand wil het alfabet leren. Iemand pakt de opzichter zijn zweep af. Iemand steelt een geweer. Iemand zegt dit is mijn grond. Iemand staat zijn dochter niet af aan de landheer. Iemand antwoordt niet met 2 woorden. Iemand houdt zijn graan verborgen. Iemand viert geen feest als de vrachtwagens komen. Iemand spuugt op de grond als hij de soldaten ziet. Iemand snijdt de banden door. Iemand verschuilt zich in het woud. Iemand droomt niet meer. Iemand richt zich op. Iemand is voor altijd wakker. Iemand stelt de vraag. Iemand verzet zich. En dan nog iemand en nog iemand en nog. Voorwaarts en niet vergeten waaruit onze krachten bestaan, bij honger en bij eten. Voorwaarts en nooit vergeten de solidariteit. Volkeren van deze aarde, verenigt u in deze zin. Maakt haar tot uw vast bezit, bewoners tot een groot gezin. Voorwaarts en niet vergeten waaruit onze krachten bestaan, bij honger en bij eten. Voorwaarts en nooit vergeten de solidariteit. Bazen hoe zij mogen heten, onze tweedracht zien zij graag. Want zij houden ons gespleten, blijven zelf de bovenlaag. Voorwaarts en niet vergeten waaruit onze krachten bestaan, bij honger
en bij eten voorwaarts en nooit vergeten. De solidariteit, proletaren aller landen, verenigt u in deze zin. Samen met onze sterke banden verpletteren wij de slavernij. Voorwaarts en nooit vergeten, maar de vragen concreet gesteld bij honger en bij eten. Morgen, ja, wiens morgen is dat? Wereld, ja, wiens wereld is dat?